Nielson, jij mag hier vanavond in Dokkum, mocht hier vanavond in Dokkum optreden bij een show die ging over ambitie. Hoe ambitieus ben jij? Ik ben heel ambitieus. Ik hoop ook al dat ik dat de afgelopen 3 jaar al heb laten zien. En ik ben nog niet van plan om te stoppen. Nee, ik ben wel iemand die groot droomt, ja. En die daar dan voor gaat. Zo iemand ben ik wel. Als je hier dan in een stad als Dokkum bent, ben je hier wel eens eerder geweest trouwens? Ik ben nog nooit eerder in Dokkum geweest. Nee, ik dacht wel dat ik een solo showtje een keer had gespeeld hier. Maar ik heb het gecheckt en dat is niet het geval. Dus dit was de eerste keer. Wat voor publiek tref je hier dan? Friese mensen zijn altijd lekkere, nuchtere mensen. Hè. Ik heb wel vaak natuurlijk in Friesland gespeeld. En daar hou ik wel van. Waar ik vandaan kom, Dordrecht, zijn mensen ook gewoon normaal. En iedereen doet gewoon rustig. En het publiek is gewoon dan heel leuk. Ze luisteren naar je. En als je wat van ze vraagt, dan doen ze mee. Maar voor de rest zijn ze gewoon lekker stil en luisteren ze naar wat je komt doen. En daar hou ik zelf wel van. Dat vind ik wel mooi. Ja, je zei het zelf al, de afgelopen 3 jaar heb jij natuurlijk een gigantische upcoming boost gemaakt in Nederland als artiest. Heb je dan nog ambities en heb je dan nog dromen? Wat wil je bijvoorbeeld wereldwijd? Nou, wereldwijd zeker niet. Ik ben wel echt een Hollandse jongen. Dus ik ben er ook helemaal tevreden mee. En nu heb ik sinds kort België er ook bij, sinds Sexy als ik dans. Dus, en dat is genoeg uitdaging voor mij. Maar ik wil al binnen Nederland en België nog veel meer bereiken. Ja, wat ik zei, ik ben ambitieus. Weet je, ik heb nog nooit op Pinkpop gestaan. Ik ben nog niet op alle festivals headliner geweest. Ik heb nog niet een Ziggo Dome uitverkocht. Dus er is nog genoeg te doen. Ja, je hebt natuurlijk liedjes die ontzettend aanspreken. Hè? Waar komen die vandaan? Ik schrijf al mijn liedjes in principe zelf, samen met een team van nog 3 andere jongens. Al jaren eigenlijk. En de inspiratie halen we meestal uit eigenlijk serieus alles. Dus uit ervaringen die ik uit mijn eigen leven, maar of uit ervaringen van vrienden om me heen of familieleden. Maar ik kan ook gewoon liedjes schrijven over een zwerver die per ongeluk langsloopt op straat waar ik dan een bepaalde gedachtegang over heb. Dus echt over van alles. Ja, wat ik zo grappig vind, is dat die liedjes over het algemeen niet heel veel op elkaar lijken. Is dat, ja, je hoort vaak nummers dat artiesten toch een beetje in hetzelfde genre zitten. Jij doet dat niet. Ja, ik denk dat het een compliment is, dus dankjewel. Want ik wil natuurlijk niet dat elk liedje helemaal hetzelfde klinkt. En ik probeer ook wel origineel te zijn. Ik probeer niet te zijn zoals andere artiesten in Nederland. En volgens mij kan ik dat ook niet echt. Ik heb zeg maar mijn eigen muzikale rugzakje. En daar doe ik het mee. En er zit drummen in, gitaar spelen, rappen en zingen. En misschien dat die combinatie het net weer anders maakt dan andere artiesten. En dan heb je voor het Dokkumer publiek opgetreden. Volgens mij heb je ook al eens voor de koninklijke familie opgetreden. Is er dan nou nog iemand waarvan jij zegt, als ik daar ooit eens een keer voor mag optreden, dan ben ik echt de gelukkigste Nielson van heel Nederland? Nou ja, de koningin en koningin was wel erg bijzonder natuurlijk. Nee, ik heb wel heel veel mensen waarmee ik wil samenwerken nog. Dat vind ik heel leuk om te doen, weet je. Ik hoop dat er nog een keer wat met Guus Meeuwis in het verschiet ligt. En ik zou heel graag een keer met de Opposites willen werken, Typhoon of zo, iets aparts, iets alternatiefs. En ja, genoeg dingen te doen, genoeg dingen. Nou, we zijn in elk geval gelukkig nog niet van je af dus. Nee, ik was het niet van plan, zolang de mensen het me gunnen natuurlijk. Maar nee, wat mij betreft niet, zeker niet. Heb jij nog een boodschap aan al die Friezen hier? Friesland Boppen. Ja, en dan, je zei het helemaal goed. Ja? Nou, Friesland Boppen en dan toch ook ooit nog eens een keer een tekst in het Fries? Nou ja, ik vind wel dat een Friese artiest dat moet doen. Weet je, ik kan het dan beter op zijn Dorts doen, waar ik vandaan kom. En hoe doe je dat op zijn Dorts? Ja, dat is, ja, goed. De groeten in elk geval op zijn Dorts. Ja, de groeten, dat is gewoon de groeten. De groeten, lijkt een beetje op Rotterdams. Een beetje dan.